Boeren rondom waterdunen zijn bang dat hun grond te zout wordt. En doordat de provincie de metingen daarover niet wil prijsgeven, is de argwaan groot. En dan denk je bij jezelf van wat is hier nu eigenlijk aan de hand? Zit er meer achter? En verder in deze uitzending. SGP wil geen Passion in de stad. En staat dit standbeeld wel de goede kant op? Goedenavond. Boeren rondom natuurgebied Waterdunen zijn bang dat hun landbouwgrond aan het verzilten is. Sinds 5 jaar wordt er mondjesmaat zoutwater uit de Westerschelde in het natuurgebied gelaten met eb en vloed. En zoutwater is funest voor je gewassen. Rondom het gebied heeft de provincie zogenaamde peilbuizen geplaatst. Daarmee kun je meten of er te veel zoutwater uit het natuurgebied richting de landbouwgronden van de boeren gaat. De provincie wil de cijfers van deze metingen voorlopig niet openbaar maken en de boeren krijgen daardoor argwaan. Aangeschoven is verslaggever Michael Komans. Ja, jij hebt gesproken met boeren daar en die maken zich echt wel zorgen, hè? Ja, ze maken zich zeker zorgen. Land- en tuinbouworganisatie ZLTO zegt, meten is weten. Als je die cijfers hebt, maak ze dan openbaar. Nou, de provincie zegt, er is niks aan de hand. Maar toch willen ze niet openbaar maken. Sterker nog, ze zijn van plan om te stoppen zelfs met de metingen. Aan de rand van natuurgebied Waterdunen heeft Jean-Luc Govaert zijn akkerland. Echt pal ernaast dus. Maar op zijn land heeft de provincie geen peilbuizen geplaatst en weet dus niet of zijn grond aan het verzilten is. Nu de provincie de cijfers van de afgelopen jaren nog niet wil vrijgeven, wordt hij argwanend. Op het moment dat je vraagt naar informatie van data, dat niet gemakkelijk wordt vrijgegeven. En dan denk je bij jezelf van wat is hier nu eigenlijk aan de hand? Zit er meer achter? Of dat voelt niet prettig. En zo zijn er nog veel meer boeren rondom natuurgebied Waterdunen die willen weten hoe het zit, merkt Land- en tuinbouworganisatie ZLTO. Nou, de onrust is zeker groot. De ZLTO-leden zijn ongerust over de peilgegevens, dat die beschikbaar komen, goed toegankelijk voor iedereen. En het zoute kwel, waar we met z'n allen last van hebben, is zeker een bedreiging. Zoet water wordt namelijk steeds schaarser en door klimaatverandering krijgen we steeds drogere zomers. Boeren Groede maken dan ook steeds vaker gebruik van een ondergrondse zoetwaterbel daar. In de droge periodes kunnen we daaruit trekken om de gewassen te beregenen en tot een goede oogst te brengen. Ja. En dat is niet standaard een zoetwaterbel, dat zijn schaarse bellen en daar mag je van geluk spreken dat je dat hebt. Maar nu vreest de ZLTO dat deze zoetwaterbel onder Groede verzilt door waterdunen. Hier rechts de Westerschelde. Met een getijdenduiker komt er met eb en vloed zoutwater het natuurgebied in. Doordat de boeren de zoetwaterbel gebruiken, kan er ondergronds een stroming ontstaan vanuit waterdunen naar die zoetwaterbel. En kan deze dus verzilten. De verzilting van ondergrondse bellen, daar moeten we heel zuinig op zijn. Dat is toch, die moeten we beschermen. Die moeten we ook zorgen dat we die niet overbelasten. Dat vinden we als ZLTO ook. Dus laten we die bel alsjeblieft proberen in stand te houden. Want zoet water is van levensbelang. Niet alleen voor de landbouw, maar ook gewoon voor de omwonende mensen. Want iedereen heeft daar belang bij. Ja, er staat de hoop op het spel dus. Die boodschap is inmiddels ook aangekomen bij provinciale staten, hè, bij de politiek. Ja, zeker. Het CDA heeft ook al vragen gesteld aan de gedeputeerden. Het wordt ook breed gedragen door de VVD, BBB en SGP. En allemaal hebben ze zoiets van, geef nou gewoon die cijfers, maak die openbaar. Sterker nog, ZLTO zegt, als jullie gewoon hier niet mee doorgaan, zout is een soort sluipmoordenaar en dat gaat gewoon tientallen jaren door. Ja, nou heeft de provincie nog geen antwoord gegeven op die statenvragen. Jij hebt al wel even contact met ze gehad. Wat wordt er gezegd? Nou ja, ze zeggen de cijfers zijn goed, maar wij gaan ze nu nog niet openbaar maken. Sterker nog, ze gaan gewoon stoppen in september met metingen en pas volgend jaar gaan ze alles openbaar maken. Dankjewel, Michael. Roompot mag het vakantiepark in Kamperland uitbreiden. De gemeenteraad is akkoord. Er is veel protest geweest tegen de uitbreiding. Zelfs gisteravond nog, voorafgaand aan de raadsvergadering. Omwonenden zijn bang voor te veel toeristen op Noord-Beveland. Roompot zelf spreekt dat tegen. Het aantal bedden, zoals dat heet, blijft hetzelfde. De raad gaat akkoord omdat het een duurzame uitbreiding is die ook nog zorgt voor betere verkeersveiligheid. Honderden peren en honderden mensen. Het was vandaag Perendag in Krabbedijken. Met als thema duurzaam telen. Want door strengere milieuregels zijn er steeds minder bestrijdingsmiddelen die de fruittelers kunnen gebruiken.
We krijgen zwakkere middelen, om het zo te zeggen, zwakkere varianten om te beschermen. En de risico's, zeker ook met het klimaat natuurlijk, afgelopen jaren vrij droog geweest, nu dit jaar extreem nat. En we zien dat we daardoor kwetsbaarder worden. Ruim 80 standhouders boden mogelijke oplossingen. Deze middelen hebben een toegevoegde waarde eigenlijk voor het milieu. Die doen niet aan afbreken, maar juist aan opbouwen. Hagelnetten beschermen niet alleen tegen hagel, maar ook tegen zonnebrandschade, vogelschade, nachtvorstschade. Ondanks alle mogelijke oplossingen is het volgens de sector onvermijdelijk dat de prijs van de peren in de toekomst zal stijgen. Het is deze zomer druk in Zeeland met profclubs die hier voetballen. Morgen speelt het Schouws-elftal tegen bekerfinalist NEC. En ondanks dat het hoogstwaarschijnlijk een ruime nederlaag wordt, kijken ze enorm naar de wedstrijd uit op Schouwen. Het Schouws-elftal bereidt zich op het sportcomplex van Bruce Boys voor op de wedstrijd van morgen tegen NEC. En die wedstrijd wordt ook hier in Bruinisse gespeeld. In het team zitten de beste spelers van het eiland. En het bestuur vindt het belangrijk dat er zo'n regioteam samen wedstrijden speelt. We willen gewoon dat de voetballers, het voetbal op Schouwen gewoon aandacht heeft, aandacht krijgt. En gewoon met elkaar leuke wedstrijden kan spelen tegen diverse profclubs. We hebben een grote voorselectie gehad, daar hebben we een aantal keer mee getraind. We hebben een aantal weken geleden tegen Tol Selectie gespeeld. We hebben vorige week dinsdag getraind. En nu met de vaste groep die ook tegen NEC erbij is, gaan we kijken of we een plannetje kunnen maken om in ieder geval een doelpuntje te maken. En anders om er een leuke wedstrijd van te maken. De wedstrijd tegen NEC wordt gezien als een mooi affiche voor het eiland. Door contacten in Nijmegen is het gelukt de profclub naar Schouwen-Duiveland te halen. De link met NEC is eigenlijk Reinier Looy, de verzorger, fysiotherapeut van NEC. En dat is een jongen uit Oosterland en daar heb ik zelf nog mee gevoetbald. En op die manier hebben wij het contact kunnen leggen. En uiteindelijk zijn zij daarna eigenlijk steeds beter gaan voetballen. Bekerfinalist. En dat maakt het affiche alleen nog maar mooier, denk ik. Ja, maar hoe kan je je voorbereiden op een profclub? Ik denk door in ieder geval heel veel plezier te hebben in wat je doet. Door wel er een wedstrijd van te proberen te maken. Want als je gaat inzakken, dan komen ze toch steeds meer naar je toe. Dus dan kan je beter maar zorgen dat je een goaltje maakt. En kijken of we tactisch wat dingetjes kunnen doen. En of dat lukt. Kijk, dit zijn altijd natuurlijk leuke wedstrijden. De competitie is natuurlijk klaar. En als je dan zo'n wedstrijd nog eventjes richting de zomer nog kan spelen, dan is dat natuurlijk altijd superleuk. NEC had een goed seizoen met als hoogtepunt de bekerfinale tegen Feyenoord. De Schouwse spelers kijken er dan ook naar uit om het tegen de profs op te nemen. Maar er is ook realisme. Ja, ik hoop een goal voor ons. En ik verwacht een leuke wedstrijd, een mooie ervaring voor die jongens. En voor ons op denk ik een mooi complex op een geweldig veld. En hopelijk kunnen we zo lang mogelijk tegenstand bieden. En als we het onder de 10 houden, hebben we het geweldig gedaan. Ja, en als we een goal maken, dan is voor ons denk ik wel, dan is de middag wel geslaagd, denk ik. Als je bijvoorbeeld Schöne op middenveld kan zien staan, dan zou dat toch wel een leuk iets zijn om daar tegen te spelen. De aftrap van de wedstrijd Schouws-elftal NEC in Bruinisse is morgenmiddag om 2 uur. En de beelden ervan, die zie je morgenavond in Zeeland Nu en natuurlijk ook online. De SGP in Terneuzen is fel tegen de komst van de Passion. De partij wil de hele boel annuleren. Een motie daarvoor werd gisteravond ingediend. De SGP vindt het tv-evenement vooral veel te duur en verwijst daarbij naar de kosten bij de gemeente Zeist. Daar was de Passion dit jaar. Zeist moest er ruim 6 ton op toeleggen. Gaat hier niet gebeuren, aldus de wethouder. De gemeente betaalt volgens hem €50.000 en niets meer. En die motie om alles af te blazen werd alleen gesteund door eenmansfractie 50PLUS. Vanmorgen werd Stadspark De Helling officieel geopend in Vlissingen, op de plek waar vroeger de casco's van schepen werden gebouwd. Maar er is wat commotie over een monument dat er staat, Mannen tussen staal. Er zijn mensen die vinden dat het verkeerd omstaat. De ketting zou naar de zee moeten wijzen en niet naar de stad. Maar Willem Murre, zelf ooit scheepsbouwer bij de Schelde, vindt van niet. Die ketting is bijzaak. Want de hoofdzaak, de kern, dat is Mannen tussen staal. Die hier hun beste leven gewerkt hebben. En volgens de kunstenaar zou het beeld zelfs op een heel andere plek moeten staan. Ik ga daar natuurlijk niet over. Of misschien wel, ik heb wel een overeenkomst getekend met de burgemeester. Dat die daar in het midden moet komen. Het staat op de situatieschets. Maar de gemeente laat weten dat het monument niet wordt verplaatst.
en dus ook niet andersom komt te staan. Het was vandaag meer herfst dan zomer met regen en temperaturen die niet boven de 17 graden kwamen. En dan waaide het ook nog eens. Ook morgen veel wind, code geel zelfs. Langs de kust is er kans op zware windstoten. Verder af en toe zon, maar er vallen ook buien en het wordt een graad of 19. Ja, morgen dan spelen we de kwartfinale Nederland-Turkije. Verslaggever Justin Philipsen ging vandaag op pad om te proberen de tactiek van de Turken te ontfutselen. De V van Victory. 2-0. Gakpo. Waza. Ja, hier worden we natuurlijk niet veel wijzer van, maar het complete filmpje vind je op onze social media kanalen. Ja, en het kan dan morgen voetbal zijn. We hebben ook gewoon een nieuwsuitzending. Dus ik zie u graag morgenavond om 6 uur weer hier bij Omroep Zeeland bij een nieuwe Zeeland Nu. Tot dan en een hele fijne avond.